Dag beste kijkers, ook deze keer hebben wij weer een nieuw maandgerecht voor u. Voor deze keer hebben wij lendenbiefstuk met stroganofsaus. Dit is de lendenbiefstuk. Hier heb ik wat tomatenpuree voor de stroganofsaus. We gebruiken daar wat knoflook bij, wat uitjes. We gebruiken daar wat paprikapoeder bij, wat paprika en wat paddenstoelen. En tot slot ook nog wat wodka. Eerst het biefstuk aanbakken. Zorgen dat de pan goed heet is. De bief doen we even om en om bakken. Een mooi kleurtje aan zit. Dan laten we de biefstuk heel even rusten op een ovenplateautje. En dan gaan we de saus maken. Wederom een klein beetje boter erin. Voegen de ui aan toe. De paprika bij. Dan gaan we de paprikapoeder bij doen. De paddenstoeletjes erbij. Laten we de groenten heel even garen. Dan gaan we nu de tomatenpuree erbij doen. Die gaan we even ontzuren namelijk. Zorgen dat de tomatenpuree overal mooi lekker tussen zit. Tussen alle groenten. En dan de vlam in de pan. Dan zetten we hem nu laag, zodat de alcohol eruit is. En dan gaan we de jus en de room toevoegen. Dan de room erbij. Zo, dan gaan wij de bief nog heel eventjes opwarmen in de oven. Ook hier doen we wat zout en peper overheen. Heel eventjes. En ook dit gerecht is weer de hele maand te verkrijgen bij Asteria. Eet smakelijk!